Tom de Takelwagen. Hey Katie, hoe gaat het? Poeh, je gaat zo snel, ik houd je bijna niet meer bij. Woehoe, dit is leuk! Kijk uit voor die andere auto's. Aha, minder verkeer. Hier kan je rustiger ademen. Katie, kijk uit! Oh jee, Katie. Is alles goed? Ik roep Tom. Hij kan je repareren. Wacht hier, oké? Hey Tom. Katie, de kitcar, heeft problemen. Kan jij haar helpen? Haast je, Tom. Linksaf, Tom. Hier naar rechts. Recht op de hoofdweg af. We zijn er bijna. Kijk, Tom. Daar is Katie. Ga snel naar haar toe. Hoi, Katie. Tom is er. Maak je maar geen zorgen. Je bent in veilige handen. Laten we je naar de garage brengen, Katie. Ben je klaar, Tom? Kom op dan. We zijn er. We zijn bij de garage. Katie, Tom gaat je nu nakijken. Ja, Tom. Katie heeft een nieuw wiel nodig. Is dit wiel goed? Nee, dit is een wiel van Frank. Wat dacht je van dit wiel? Inderdaad, dat is een tractorwiel. En deze? Perfect! Perfect, Tom. Je hebt gelijk. De deuk in de auto is wel erg groot. We moeten de deur helemaal vervangen. Welke deur heb je nodig, Tom? Deze? Nee? En deze dan? Nee? Wat denk je van deze deur? Yay! Dat is de perfecte deur voor Katie. En ook nog dezelfde kleur. Dat is perfect. Laten we nu het spatbord vervangen. Dat ziet er prachtig uit. Volgens mij vindt Katie dat ook. Super! Hey Tom, waar denk je aan? Vertel het maar. Zo te zien krijgt Katie een poetsbeurt.
Wow, Katie. Je bent helemaal brandschoon. Dus, ben je klaar? Perfect. Ik zie je de volgende keer weer. En kijk uit voor de stenen. Tot ziens, Tom. Doeg! Hey Jeremy, hoe gaat het? Oh Jeremy, kijk uit! Oh, gaat het goed Jeremy? Ik bel Tom de takelwagen om je te repareren. Wacht hier, oké? Tom? Hey Tom, Jeremy de taxi heeft je hulp nodig. Kom, ga erheen. Je moet naar links, Tom. Kijk uit, het licht staat op rood. Nu kan je gaan. Hey Jeremy, Tom is er. Hij kan je helpen. Tijd om naar de garage te gaan, Jeremy. Daar gaan we. Laten we beginnen. Dus, hoe gaan we dit oplossen, Tom? Inderdaad. Begin bij het vervangen van de grill. Het ziet er pijnlijk uit. Deze past perfect. Je ziet er nu al beter uit, Jeremy. Laten we kijken wat er mis is met de motor. Oh ja, deze moet vervangen worden. Kijk daar, op die plank, Tom. Is die motor goed? Laten we de oude motor weghalen en vervangen met de nieuwe. Kijk, Tom. Er zit een hele grote scheur in de ruit van Jeremy. Laten we hem vervangen. Goed zo. Gebruik de zuignap om de ruit op te tillen. Klaar, Jeremy? 1, 2, 3. Nu moeten we een nieuwe ruit vinden. Zou deze goed zijn, Tom? Aha, oké. Deze is veel te groot voor Jeremy. En deze dan? Perfect. Cool. Jeremy, je ziet er weer prachtig uit. Oh, het teken op je dak staat helemaal te wiebelen. Wat denk jij, Tom? Tom, jij hebt volgens mij precies wat Jeremy nodig heeft, of niet? Perfect, Tom. Welke zou jij kiezen? Deze, Tom? Nee. En deze dan? Perfect. Het wordt tijd dat het oude teken weggaat. Deze nieuwe glimt helemaal. Je ziet er weer vrolijk uit, Jeremy. Doei, Jeremy. Fijne dag nog.
En jij ook, Tom. Doeg! Tom? Hey Tom, wakker worden. Je wordt gebeld. Wat is er, Tom? Oh, Ben de tractor heeft problemen. Laten we gaan. Ben, geen zorgen. Tom komt eraan. Hij gaat voor je zorgen. Tom, zie jij Ben ergens? Kijk, daar is hij. Ga naar hem toe. Hey Ben, hoe gaat het? Ben zegt dat zijn motor kapot is. Inderdaad, de motor is kapot. Ben, laten we naar de garage gaan. Daar gaan we. We zijn bij de garage. Ben, Tom gaat je repareren. Laten we beginnen met een kleine schoonmaak. Je bent weer helemaal schoon, Ben. Je glimt helemaal. Allemaal dankzij Tom. Dus, wat denk je, Tom? Inderdaad, laten we de motor nakijken. Hij lijkt heel erg beschadigd. Zou deze goed zijn? Zo te zien heb je nog een goede motor beschikbaar, Tom. Hey Ben, we hebben een nieuwe motor voor je gevonden. Goed werk, Tom. Wat is er gebeurd, Tom? Is er een probleem? Aha, je spiegel is gebroken. We hadden het bijna niet gezien. Maar ik denk dat het geen probleem zal zijn voor Tom. Ik weet zeker dat hij de spiegel kan maken. Heb je iets gevonden, Tom? Ik weet het zeker. Je hebt nu een nieuwe spiegel, Ben. Is dat niet prachtig? Je ziet er weer tip-top uit. Doei, Ben. Tom, tot de volgende keer.
Hey Jerry, jij bent lekker druk vandaag. Is er iets aan de hand, Jerry? Kun je het nog een keer proberen? Oh jee, er is iets goed mis met je forklift. Laten we Tom de takelwagen bellen. Hij kan je helpen. Oh, nu zit je vast aan de container. Tom? Hey, Tom, wakker worden. Jerry, de vuilnisauto heeft je hulp nodig. Hij staat iets verderop in de straat. Ga er naartoe. Ja, Tom. Gewoon rechtdoor. Jerry moet hier ergens in de buurt zijn. Kijk daar, Tom. Daar is Jerry. Jerry, Tom is hier. Hij kan je repareren. Laten we je nu naar de garage brengen. Daar gaan we. We zijn bij de garage. Tijd om te beginnen, Jerry. Tom, ben jij klaar voor? Oké, Jerry. Probeer je vork omhoog te tillen. Wat is er gebeurd, Tom? Denk je dat ze vervangen moeten worden? Nee? Je hebt gelijk. Ze zien er nog prima uit. Laten we een moersleutel zoeken om de vorken aan te passen. Kijk daar, Tom, op de bovenste plank. Perfect. Nu kan je weer ademen, Tom. Wauw, dat gaat supergoed met Jerry. Goed werk, Tom. Volgens mij zit er geen lucht meer in de wielen van Jerry. Geweldig, een luchtcompressor. Die kunnen we gebruiken om de banden op te pompen. Jij bent hier echt heel goed in, Tom. Wat moet er nog meer gebeuren, Tom? Inderdaad. Die deuk moet gerepareerd worden. Dat is echt heel cool, Tom. Die deuk is verdwenen.
Nu zijn we klaar. Je ziet er weer goed uit, Jerry. Allemaal dankzij Tom. Doeg, Jerry. En probeer niet weer zo gehecht te raken aan die containers. Oh, wauw. Bedankt, Jerry, dat je die containers leegt. Doei, Jerry. Goed werk, Tom. Tot de volgende keer. Tom, wakker worden. Je wordt gebeld. Het lijkt erop dat Matt, de politieauto, problemen heeft. Ga hem helpen. Maar waar is Matt? Zie jij hem ergens? Misschien is hij bij de speelplaats. Nee, hier is hij ook niet. Tom, hier is hij. Laten we naar hem toe gaan. Hallo, Matt. Geen zorgen. Tom is hier om je te helpen. Perfect. En nu terug naar de garage. Waar ga je als eerste mee beginnen, Tom? Heel goed. Controleer eerst de motor. Laten we de oude weghalen. En vervangen met een nieuwe motor. Kan jij een nieuwe motor voor Matt vinden, Tom? Deze ziet er perfect uit. Wat moeten we nog meer doen, Tom? Inderdaad, de wielen moeten ook vervangen worden. Om de wielen te kunnen vervangen, moeten we Matt optillen. Welke wielen hebben we nodig? Deze? Je hebt gelijk. Deze zijn te groot. Misschien deze. Inderdaad, dat zijn fietswielen. Deze zijn perfect. Laten we nu de wielen vervangen. Wat is dat, Tom? Natuurlijk! Een gloednieuw zwaailicht voor Matt. Wat een goed idee! Wauw, Matt! Je ziet eruit als nieuw. Tot de volgende keer, Matt! En goed gedaan, Tom.
Tot ziens!